Gaat die, Sjaak? Ja. Een mooi blik op Kuiveender, denk ik. Ja. Ik zie daar Kuiveender. Ik denk op Takken. Kuiveender en een enkele krak, één dag. Of sorry. Een tafeleend. Oh, zit er op tafeleend? Ja, dat dacht ik, maar ik zie dat niet meer. Een vuurtje. Oké. Okay. Het is niet veel bijzonder. En jij, Sarah, heb jij de laatste tijd nog wat gezien? Ja, bij het voetbalveld een mooie buizerd. Een buizerd? Ja. Oké, okay, dat zijn ook wel zulke jongens, hè? Ja, die was nog wel groter, denk ik. Wow. Dat was echt heel groot. Dat was een zwarte, Scandinavië. Oh, komt hij uit Scandinavië? Ja. Hoe weet jij dat? Nou, kom jij dan? Van mijn vader. Oh, ja, dat is een goede helmer. Dat is een helmer. We staan hier bij Oldgersplaat en we kijken hier uit over de Krammer. Dit is het Volkerak, denk ik. Oh, is dit het Volkerak? De Krammer, de westkant is. Oh, is dat het? Ja, dat is, weet ik niet. Dat denk ik. Oké, dan is dit de Volkerak. Of ze noemen het gewoon Krammer Volkerak. Ja, maar het is waar, want dit zijn de Krammersluizen daar. Ja, en dit zijn de Volkerak-sluizen. Nou, dan is dit dus. We staan dus bij de Volkerak. Maar we kijken nog eventjes terug. We blikken nog even terug op het weekend. Want afgelopen vrijdag waren we in de inlaag Keihoogte. Ja. En ben je daar eens in de buurt? Echt een aanrader om daar eens even naartoe te gaan, want daar heb je een prachtige vogelhut. Ja, mooi. Een van de beste vogelhutten in Nederland. Dat is, zeg ik, echt oprecht. Ja, die zit tenminste laag, hè? Ja, dat is het. Het perspectief is zo mooi. En het licht. Ja, het licht is elk moment van de dag optimaal. In je rug, ja. We kwamen daar aanlopen en we zagen er al een enorme groep rotganzen, want het was hoog water in de Oosterschelde. Die waren zich aan het wassen. Maar later kwamen we daar nog bij de Zwarte Ruiters. Ja, dat is mooi. Mooi van. Ja, en jij besloot ook op de duur om weg te gaan. Ja. Toen had ik nog een meerkoets. Ik dacht, ja, ik was nog helemaal met me. Toen kwamen die zwarte ruiters 2 meter langs me heen lopen, zo met z'n drietjes. Prachtig. Ja, dat heb ik nog nooit zo dichtbij gezien. De zwarte ruiter is in de zomer inderdaad zwart, maar in winterkleed is die lichtgrijs. Heeft hij wel die oranje-rode poten, oranje-rode snavel met wat zwart. Het verschil met de Tureluur is dat zijn snavel wat langer is en misschien net ietsjes gebogen. En dat hij wat slanker is. Het is net een heeft wat meer gratie. En licht. In de winter is hij licht. Ja, lichter. Het is wel familie trouwens van de Tureluur. De Tureluur heet in het Engels de Common Red Shank. En de Zwarte Ruiter heet in het Engels de Spotted Red Shank. Dus je hoort het al in de naam. Het is familie van elkaar. Ja, en hij zegt tuweet. Ja, tuweet. Dat was het eerste wat ik leerde toen ik ging vogels kijken op 12-jarige leeftijd. Tuweet, dat is geheid een zwarte ruiter. En wat zeggen tureluur eigenlijk? Tureluurluurlu. Zo jongens. God, het is warmer. Ja joh, het is heerlijk weer. Het is mooi aan het worden. Heerlijk. Het is echt vogelkijk weer. We trekken erop uit. Hey Sjaak, ik zie je zo. Ja, groetjes. Dit was het weer vanaf de oever van het Volkerak met Sjaak en zijn zoon Ezra even de watervogels bekijken.